De provincie zet het mensen in de cultuurprijzen. Ze verdwijnt bijgelijks de Obe Postma-prijs en wordt het prijsgeld voor de Giesbert Jabix-prijs juist verdubbelen. De komende 4 jaar wil de provincie over €1 miljoen extra steken in taal, cultuur en onderwijs. Onder andere theaterzelschap Theater krijgt structureel meer geld. De toskedokterspraktijk van Struisterveen is vannacht getroffen door brand. Er is haast niet over van het gebouw, alleen in de boetenmoren zijn er nog oranje. De oorzaak van de brand is nog net bekend, maar er zijn geen aanwijzingen van Brandstichting. De komende tijd is de praktijk dicht. De meerderheid in de steden kunnen net vinden in uitkomsten van het onderzoek van de Noordelijke Rekenkamer. Nevens de Rekenkamer had de provincie bij projecten Liekers de Centraal Haas te volle groen kocht voor een te hoge prijs. De steden staan er nog heel tijd achter het beleid om het gebied eromheen te ontwikkelen. SC Cambuur is juist in de uitwedstrijd in Veendam net verder kwam als een 1-1 spel. Cambuur wie in de eerste 20 minuten dominant, maar wist de kans net te benutten. De eerste ongeval van Veendam wie voor raak, krijgt van het skoft kwam de Leeuwters op Liekers hechter terug een strafskop. Jong bleef te droog, maar vannacht begint de loft en ieder kans op buien. De temperatuur leidt om de 12 graden in. Morgen jesdij met Rijn en kans op tonger, hagel, windstieten en plaatselijk wetter. Het wordt als 16 graden.